Bij hier nu de zinnen er nog wel aardig bij. Het zou staan gewoon meer en meer bewolkt worden. En wat opvoelt, het waaide weer eens een hele storm. Een krachtige betiden huddewind hier bij mij in het kustenwaardgebied. En verder dat bjemke bij mij. Het wordt staan gewoon griener. De bladen komen er heel iets meer en meer uit. En ik denk dat aan het eind van de week de bladen heel dal uit binnen. En dat hebben we dan terug dit waartype. Het wordt wel kouder in het weekend. Joen en vannacht. Bewolking, opklarings, temperaturen 6 of zo'n graden. En de wind, nou die zal matig gewoon vrij krachtig wezen. Je had hem staan gewoon wat meer del en komt vannacht uit het zuidwesten mooi. Morgendag, zinnen, bewolking, temperaturen. Ik denk zo om de beide, nou tussen de 15 en 17 graden. Dus mooi die temperaturen er wezen. Maar dat komt ik mooi terug de zuidelijke wind. Zuid-zuidwest en die is matig gewoon vrij krachtig. Kust, waardgebied, boven die is maar krachtig. Krijg je van 6. We zeggen vooruit. Tonge, een hudde weer, misschien betiden was warmer in het waardgebied. En vierders bewolking, droeg waren en zinnen, zijn 14 graden. Kouder is het op vrijdag sneeuw, maar zijn 11 graden. In de nachten dan komen ze op voorstående groen. En de zinnen is er daar aardig bij. Ik denk flink wat zinnen in het weekend. En na het weekend, misschien wisselvallig. Maar we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.